Ja, Joert is dit nog de catwalk van Janneke Knol. Dus is nou nog in het ziekenbed? Ik zit nu nog in het ziekenhuis. Ik heb de les van Doebelsjen van nou Koningsdij. Dus zo ben ik hier in het ziekenhuis terug te komen om daar wat aan te doen. Maar sneun staat ze op de catwalk van de misverkiezing voor vrouwen met een behinding. Die wordt georganiseerd door oud-lingo-presentatrice Lucille Werner. Knol is uitkeers nu 150 vrouwen. Ze neemt het op tegen zo'n oren dames. Ja, ik vind het echt ongelooflijk spannend. Maar ik heb er heel volle zin in. Ik ben nu al zelf hier gekomen, dus daar gaan we voor. En, het is een goede spanning, denk ik. De 22-jarige Knol had de spierziekte MS. En dan kun je dat net goed aan haar zien. Ze krijgt vaak commentaar. Er wordt heel vaak zien zijn van, doe is het dit net. Janneke, dat mag net doen, maar dat is net goed voor die. We nemen die net aan op het werk, want nee, wist, dat zie ik. Dus let een beetje op jezelf. En dat is natuurlijk net zo. Wij kunnen heel goed zelf bepalen wat wij doen en daar hoeven wij net op discrimineerd te worden. Wij kennen dat gewoon heel goed. En dat is ook de reden waarom ze mij docht onder de misverkiezing. De Friese Mutens had geen idee dat ze kans maken op de titel, maar winnen is vanzelfs wel het doel. Als ik win, dan krijg ik als eerste Mark Rutte op me aan. Die zal me het kroontje op de holle zetten. Ja, en dan ben ik ambassadrice van Onbeperkt Nederland, het Lucille Werner Foundation. Dus daar zal ik me dan voor inzetten.